leuk dat je kijkt naar een nieuwe video op mijn kanaal. Ik had laatst in mijn vlog laten zien dat ik een nieuwe stempelset had gekocht, namelijk die van Jill's Originals. Deze stempelset is een clear stempelset. En er was eigenlijk wel vraag naar dat ik hier een losse video over zou maken. Ik ga jullie laten zien gewoon welke stempels hierin zitten en dan gaan we ze samen uitproberen. En ik zal eventjes wat meer informatie geven over de maker van deze set. Dus mocht je daar benieuwd naar zijn, zou ik gewoon even zeggen, kijk gezellig mee met deze video. Mocht je wat geluid horen van de katten, het is op dit moment echt super warm dat ik dit film en ze zijn een beetje onrustig vanwege de warmte. Deze set is ook in samenwerking gemaakt met Nus, dat kun je hier terugzien. Misschien ken je dat wel van die bullet journals die ze van Nus hebben. Ik zei al, het is van de maker van Jill. Zij ziet er zo uit. Dit is Jill. Zij heeft op Zeppelin, of Zepp, hoe je het ook noemt tegenwoordig, jarenlang een eigen programma gemaakt. En daar dook ze eigenlijk helemaal in haar eigen wereld. En daar maakte ze eigenlijk heel veel creatieve dingen. Ze knutselde, ze tekende. Dat kon ze ook echt super goed. En ze heeft dus nu een hele eigen lijn met producten uitgebracht. En ik vond de stempels heel erg leuk. In dit setje zitten meer dan 100 transparante zelfklevende stempels en ook een acrylblok. Zij heeft deze ook echt zelf getekend. Dit zijn echt creaties van haarzelf, dus dat is wel leuk om te vermelden. Ik ga het setje even openmaken. Dat het wel mooi dat in zo'n doosje komt. Ik moet hem nog even openmaken, zie ik, want hij zit nog dicht. Dus ik moet hem eerst even openmaken voordat we hem kunnen bekijken, de inhoud althans. Het doosje is open en dan hebben we dus allemaal hele leuke stempeltjes. Ik heb er hier bijvoorbeeld eentje, hier zitten cijfers op. To-do-lijstjes, een leuk meisje die aan het werk is en koffie drinkt bijvoorbeeld. Wat ik dan wel weer heel erg leuk vind. Ook wat pijlen en dit zijn ook echt wel dingen die je kunt gebruiken. Met to-do-lijstjes en zo is deze. Dan hebben we er hier eentje met de weekdagen erop. Dat is ook wel heel erg leuk. Verder bijvoorbeeld een hele toffe met schoenen, een boek, een kopje koffie. Ook weer wat kleinere cijfertjes zitten hierop. Dus deze is ook wel echt heel erg leuk. En het laatste, want er zitten dus drie van deze zitten erin. Hier hebben we dan bijvoorbeeld de maanden van het jaar. Rolschaatsen, een hele leuke spiegel, een lipstick, nou ook echt super leuk. Dus dat is deze, wat ook super leuk is. En dan hebben we hier het acrylblok. Het is een vrij dun acrylblok. Er zit nog een laagje overheen als ik het zo bekijk. Er stond een afmeting op. Het acrylblok is 6 bij 10 centimeter. Het is een wat kleiner en dunner acrylblok. Dus dat is ook wel heel erg handig. Dan weten we in ieder geval welke setjes erin zitten. En dan gaan we gewoon maar eens eventjes proberen of we hier wat leuks mee kunnen gaan doen. En kijken natuurlijk of dat het ook daadwerkelijk werkt. Dus ik ga de spullen klaarzetten en dan gaan we het uitproberen. Zo, ik heb jullie er eventjes bij gezet. Ik heb even een blaadje gepakt en dan wil ik gewoon maar eens eventjes gaan beginnen. Als je mij ondertussen hoort sprayen, dat is dus richting de kat. Want zoals je weet, als je mij langer volgt, heeft hij de neiging om aan mijn camera te gaan likken. Ik weet niet wat dat van mij is. Dan wil ik gewoon eerst eens even gaan kijken hoe zo'n afbeelding erop komt. En ik ga eens even kijken hoor. Ik denk dat ik er gewoon een paar pak. Dit wordt nu waarschijnlijk ook weer heel erg leuk om aan te gaan likken. Ik vind deze wel leuk. En die plak ik dus op het acrylblok. Dan moet ik hem wel even zo. Nee, dat moet wel zo. Die bijvoorbeeld vind ik wel leuk.
Nou, deze is ook wel heel erg leuk om te zien. Een cadeautje is altijd wel gezellig. En dit mail dingetje vind ik wel leuk. Nu pak ik er gewoon even 4. Normaal gesproken is het handiger als je het gewoon los doet. Dan pak ik inkt. En ik pak een zwarte. Dit is een chalk inkt in de 77 Black Tulip. Die is van de Action. En daar ga ik gewoon de stempeltjes mee bedrukken met de inkt. En dan is het gewoon altijd de hoop dat dat goed gaat. Het gaat bij mij ook nog wel eens mis. Zo. Nou, dan pak ik mijn acrylblok en die druk ik hier gewoon op mijn papier. En dat druk ik dan redelijk goed aan. En dan zijn ze eigenlijk hartstikke goed gelukt. Dus dat gaat eigenlijk hartstikke mooi. Kijk, ze zitten er heel erg mooi op. Dus dat is hartstikke fijn. Maar het leek mij dus ook wel leuk, want dit kennen de meeste mensen wel, denk ik. Om te kijken of ik een soort van tekening bij elkaar kan gaan maken. Dit ga ik zometeen doen. Door mijn stempelhulpje te gebruiken en een soort van afbeelding bij elkaar te stellen. Dus ik ga eventjes kijken. Ik vond deze wel heel erg leuk. Die haal ik er eventjes af. Die leg ik hier gewoon neer. Dan ga ik even kijken of ik hier nog iets leuks bij kan doen waarvan ik denk van dat is passend. Ik heb zelf bijvoorbeeld ook de set van Crea Chic. En daar heb ik dat al een keertje bij gedaan. Daar heb ik laatst een keer een kaart mee gemaakt. En dat vond ik wel heel erg leuk. Ik wil dus eigenlijk gewoon kijken of ik een soort van tekening kan maken. Door middel van alles bij elkaar te doen. We gaan deze even loshalen. Ze blijft het proberen. Ik weet niet wat het van haar is. Nee. Foei. Ja jongens, opnemen met dieren valt niet altijd mee. Dit meisje is dus aan het werk. Dus ik kijk eventjes of ik iets vind waarvan ik denk, ja, dat vind ik ook wel een beetje passen bij werk. Zij is dus aan het werk. Dus wat bijvoorbeeld leuk zou kunnen zijn om dan, wat je wel eens ziet, nou weet ik niet of dit heel leuk wordt. Wat cijfertjes zo boven haar hoofd te doen. Ze is op zich ook wel een beetje in de relax-modus qua werk. Maar nee, goed. Deze wil ik ook gewoon eventjes gaan proberen. Die ga ik zo nog even los proberen. Want die vind ik ook wel echt heel erg leuk. Die halen we er even af. Die wil ik proberen. Dat moet. Dat boek zou er eventueel bij kunnen. Kijk, zo. En dan ga ik even kijken of ik er nog eentje uit de andere set kan pakken. Waarvan ik denk van... deze is wel leuk. Nu zie ik er nog een paar bij waarvan ik denk, die vind ik leuk. Dan denk je nu van... wat moet hiervan worden? Maar dat ga je zo zien. Die pakken we erbij. Misschien is dat boek niet zo'n goed idee. Laten we gewoon doen alsof ze het heel erg naar de zin heeft. Dat boek doen we er ook gewoon bij. Het is ook maar even om te proberen. Misschien is het wel even leuk om die rolschaatsen nog te proberen zometeen. Want die vind ik ook wel heel tof. Wat ga ik dan doen? Die leg ik even apart, want die wil ik zo meteen nog eventjes gaan proberen. Het blaadje gaat even weg.
Ik pak mijn set. Ik heb zo'n set van Tim Holtz. Zo. Heel goed. Ja, moet ik eventjes altijd kijken. Moet ik deze moet erop, want dit is voor kleer. Zo. Die gaan we maar even niet gebruiken. Ik zet het wel even vast met een plakbandje, want dat is al een paar keer misgegaan. Nou, we halen dit er eventjes af, want dan kan ik hem zometeen eventjes goed doen zoals ik hem wil. Hallo, wel goed Nederlands blijven praten. Dan leg je het er zo op met de stempelkant naar het blaadje toe. Nou, zij gaat zo. Dan had ik hier dat boekje bedacht. Dan doen we hier die J. Oh nee, dat boekje gaat hier. Oh, prima. En dan had ik die cijfertjes leuk zo bedacht erboven. Zo. En zo. Pak ik eerst even een plakbandje en dan leg ik hem even vast. Het is even tape geworden, maar dat is ook prima. Dus dan zet ik die zo hier vast. Dan kan in ieder geval mijn blaadje niet alle kanten op gaan. Doe ik hem dicht. Druk hem even aan. Doe ik het nou weer niet goed. Nou, toch denk ik de andere kant hebben. Denk ik dan. Kijk. Oh, niet allemaal. Jullie zijn wel hardnekkig vandaag. Het zal de warmte zijn. Nou. Ga erop. Nog eentje. Nou zeg. Nou, ik plak jou er wel even zo op. Dit duurt me te lang. Jij kan hier. Dat is prima. Nou, dan ga ik dit dus even met inkt doen. Waardoor je dus eigenlijk... Deze zit al verkeerd om. Klopt de rest wel? Even voelen natuurlijk. Nou, dan ga ik daar gewoon inkt op doen. En het handige vind ik van de stempel toe... is dat je het gewoon, als het dan bijvoorbeeld misgaat... dat je denkt, oh, ik heb bijvoorbeeld dat toch niet helemaal goed met inkt ingekleurd... dat je dat gewoon heel makkelijk weer daarna opnieuw kunt doen... omdat het vast zit aan je plaat. Ik zal eventjes Mickey iets aan de kant zetten. Want ja, ze zoeken natuurlijk verkoeling. Ik weet niet waarom de tafel verkoeld is. Ik zou denken, ga lekker onder die ventilator liggen. Maar ja... Katten doen wat ze doen. Zo. Ik sluit altijd gelijk mijn inktdopjes ook af hoor. Want dan weet je zeker dat het goed gaat. Nou, dus altijd even goed aandrukken. En dan doe je hem open. En dan zie ik inderdaad dat het niet overal helemaal goed is gegaan. Maar dat is dan niet zo erg. Want dan doe je dat gewoon nog een keertje opnieuw. En ja, dit kun je dus gewoon zo vaak mogelijk opnieuw doen. Omdat je dus wat zo ideaal is. Oh, jongens. Waarom heb ik dit? Ik ga even die kat weghalen. Omdat het toch niet verschuift. Hoop ik dat het nu wel goed gaat. Het ligt ook een beetje aan mijn aandrukkunsten. Dat meisje ziet er eigenlijk al best wel goed uit. Maar die krijgt dan nu gewoon een iets intens zwarte kleur. Ja.
Het wordt beter, maar het is nog niet helemaal. De cijfertjes moeten nog een keer en dat to-do-lijstje pakt hij nog niet helemaal. Zo, even niezen tussendoor. Ja, bijna. Het is echt nog de laatste. Ik weet niet of dit helpt hoor. Dat helpt zeer zeker. Ik heb normaal ook zo'n ander toeltje, maar die heb ik nu even niet. Nou, alleen die twee en die drie moeten nog een keer. Dan is die goed. Ja, dat was dan deze. Dat is wel ideaal, dat je dit gewoon elke keer eventjes opnieuw kunt instempelen. Wacht even hoor, dit... bijna. Overwinner, te doorzetten die wint, zeggen we dan maar, hè? Nee, het is nog niet helemaal... die blijven een beetje lastig. Yes. Zo. De twee nog niet helemaal perfect. Ja, als je dan toch bezig bent, dan wil je hem ook perfect hebben, hè? Nou, doen we daar een klein beetje inkt op. Op die twee. Dus vooral dat bovenkantje. Even tijdens je aan de kant halen. Hier mag straks op tafel, meis. Nou, die twee die wil niet helemaal perfect. Ik blijf nu duwen, maar ik krijg inmiddels ook een beetje last van mijn vingers. Dus ik hou het hier gewoon eventjes bij. Nou, als ik hem dan loshaal, dan zie je eigenlijk dat je gewoon een leuke tekening hebt ontworpen. En je kunt hem dan natuurlijk gewoon leuk inkleuren met stift of potlood. Maar ik vind dat toch eigenlijk wel heel erg goed werken. Nu wilde ik eigenlijk ook nog eventjes heel graag, maar die doe ik gewoon eventjes op het acrylblokje. Deze twee doen, want die vond ik ook heel erg tof. Dus ik zal deze er eventjes afhalen. Daar leg ik gewoon ook eventjes de andere. Ik haal deze er, nou. Haal dat eraf. Natuurlijk niet. Het zou ook een keer meewerken, hè? Maar ja, laten we eerlijk wezen, het is heet, dus waarom zou het ook? Het zit helemaal onder de inkt, volgens mij. Nou, dan ga ik deze nog een keertje proberen, want die vond ik ook wel heel erg tof. Zullen we een keer een ander kleurtje proberen? Is misschien ook wel leuk. Dan doe ik hem met Weinstein, een roodachtig kleurtje. Dat vind ik er ook wel leuk uitzien. Ik weet niet of die net zo mooi oppakt. Maar ik denk, dan hebben we ook een keer wat anders dan alleen maar zwart. Want ja, het is ook wel leuk om te zien hoe je het met andere
kleurtjes kunt doen natuurlijk. Zo. Nou, dan doen we die hier zo. Ja, die lukt ook gewoon goed. Ja, ze pakken goed op hoor. En die roze schaats vond ik nog heel tof. Dus die wil ik ook nog even proberen. En dan gaan we dan nu blueberry van pakken. Kijk, een beetje dit kleurtje is ook wel leuk. Daar komt een tijgertje aan. Even niet, meisje. Strakjes weer. Het inkt goed. Het neemt goed op. Dat vind ik wel heel belangrijk. Nou, die leggen we er dan ook op. Lukt ook perfect. Ik zal jullie het zometeen eventjes laten zien. We weten nu in ieder geval dat alles perfect pakt. Ik ga ook even de stempeltjes schoonmaken. Dan kunnen jullie ook even zien of ze weer mooi schoon worden. Dat vind ik zelf altijd wel belangrijk. Maar het neemt ze in ieder geval super goed op. En het zijn echt leuke stempeltjes. Ik ga het even schoonmaken. Laat ik jullie zo even zien of dat ook goed lukt als ik dat heb gedaan. Ik heb de stempeltjes even schoongemaakt. Het zwarte inkt gaat er eigenlijk vrij makkelijk af. Maar ik zie wel bijvoorbeeld deze. Die heeft die roze inkt gehad. Die heeft er wat meer moeite mee. En ook die met die blauwe inkt. Dus dat zie je wat langer. Misschien dat je dat in een sopje moet leggen. Maar het wordt over het algemeen wel schoon. Maar dit zijn dan iets intensere kleuren. Waardoor het wat moeilijker te zien is. Hier zien jullie dan nog even het resultaat van de stempels. Hier zit bijvoorbeeld een leuk glittertje in. En hier is dan die afbeelding die ik dan heb gemaakt. Je ziet die twee wijken nog iets af. Maar ja... Zo kun je dat dus ook doen door eigenlijk zelf een leuke tekening te maken. Je kunt hem dan nog leuk inkleuren. En ja, ook deze zijn gewoon goed gelukt. Dus dat is wat ik er nu eventjes mee heb gemaakt. Dat je in ieder geval weet hoe dat werkt. Nou, wat vind ik nou van deze stempelset? Ik vind hem echt super leuk. Ik vind de ontwerpen die erin zitten heel erg leuk. De stempels drukken ook mooi af. Ja, ik vind het wel, wel een hele leuke set waar je ook inderdaad wel weer leuke kaartjes en dingetjes van kunt maken. Hier op de achterkant zie je trouwens nog even heel goed welke er allemaal in zitten. Ik vind het echt wel een leuke set. En als ik dan kijk naar wat ik heb gedaan, zoals ik heb hier bijvoorbeeld die tekening geprobeerd te maken, vind ik het effect wel echt super leuk. Ook kleur pakt hij wel goed op. Het enige jammere vind ik is dat je, als je kleur gebruikt op deze stempels, dat je die kleur er niet zo makkelijk afkrijgt. Dus je ziet wel die lichtblauwe gloeden nog doorheen komen. En met zwart zie je heel duidelijk dat hij het goed afwast. Dus dat vind ik wel jammer. Misschien dat daar nog tips voor zijn hoe je ook kleur goed er weer af kunt krijgen. Maar dat is toch wel wat dieper dan dat zwart. Dat zwart dat was je zo weg. Het zijn gewoon echt wel hele leuke stempeltjes. Ik vind het goed werken. Ik heb wel een hele zere hand inmiddels omdat ik die tekening geprobeerd te maken heb. Maar ik vind het effect wel heel leuk. En hier kun je dus ook leuk een kaart mee maken. Ik vind het zelf wel heel erg leuk. Ik ben heel erg benieuwd wat jullie van de set vinden. En of het een set is waarvan je denkt, god, dit zou ik ook wel leuk vinden om te willen hebben. Of dat het een set is waarvan je denkt, ik vind de stempels toch niet zo interessant. Ik ben eigenlijk wel benieuwd wat jullie daarvan vinden. Dus mocht je dat willen delen, laat het zeker even weten in de comments. Ik vind het in ieder geval een hele leuke set waar ik weer veel gebruik van zal gaan maken. Want ik ben er heel erg blij mee. De link trouwens van waar je hem kunt kopen zal ik even in de beschrijving neerzetten. Mocht je interesse hebben, kun je hem daar dan vinden. Ik wil je voor nu in ieder geval gewoon heel erg bedanken voor het kijken. Ik hoop dat je het weer leuk vond. Ben je nieuw op mijn kanaal, kun je je gratis abonneren door op het rondje op mijn gezicht te drukken. Of op mijn kanaal zelf staat een rode button. Daarnaast staat een belletje. Als je die aanklikt, krijg je een melding zodra er een nieuwe video online verschijnt. En hoef je niks meer te missen. Vond je deze video leuk, doe zeker even je duimpje omhoog. Voor nu wil ik je in ieder geval heel erg bedanken voor het kijken. En hoop ik je bij een volgende video weer te mogen zien. Doei!